Zit met een duizend nou. Ja. Dat is heel mooi hier. Een jonge doos. Je mag er een Ga met dit voorpakken. Ga met dit. 200 euro. Goed, vind je dat ook? In de Westereen zocht een do een wel heel smoek plakje op. Net in een been, maar midden in de iepen haard van een wenning om de Brongersmaastritte. Dat is natuurlijk wel even schrikken. We hier van een week al eerder een do in de open haard. We hadden wat gekrost en we dachten van nou, wat is dit? En toen zit er dus een do in de open haard en we dachten nou, dan is dat nou wel klaar. Maar joh, die hadden we hetzelfde geloerd, dus er bleek dus nog een do in te zitten. Ja. Er kwam 4 man sterk, dat is natuurlijk wel even schrikkend voor één do dat er zoveel mensen op aankomen. Maar ja, ze kwam hier met z'n 4 naar binnen en ik hier al zijn dat ze wel van de open haard in kon. En een van de man die is de open haard in kroept. En toen weer ik zomaar weer los. Dat wie al je veer en hier zo haast fladderen. Maar gelukkig hier de brandweer hem goed beet en ja, dat denk ik loslitten. Ik ga dit nog nooit vaker meemaken. Nee, wie moet maar even de squastie en veger nog even bellen om te vreden dat ze een kap laten maken. Want ja, dit is natuurlijk wel ja, ter voorkoming van het leven van die dokers dat ze net weer de open haard inkomen. Nee, het is schande voor die beestjes dat ze hier vast in komen te zitten en daar hun leven mee ja maken.